Een kritische blik op de werkelijkheid. Dat is wat mijn gasten hier aan tafel al hier hebben. Jelly de Roos die stapte na 22 jaar uit het basisonderwijs vanwege de prestatiestress en CITO-fraude. En we hebben het over drones. Ze binnen voor een prikje te Cape, maar net één wit nou krijgt wat de regels binnen. Gelukkig hebben wij Wouter de Vries hier en die zocht dat voor ons uit. Goeien, welkom bij Bient op de dag dat ze in Nijbekeep bijkomen van alle hectiek. Nijbekeep wie van de middag even het centrum van het Loon. 2 losrende tigers van roofdierenopvang Verlieden zorgen daar voor een soort opspoor. De politie zet de wegen af en omwonenden van de wildopvang kregen de waarschuwing om binnen te blijven. En wij zijn hier gewoon in heen gereden. We hoorden het bericht op de radio dat hier tijgers waren ontsnapt. Maar ja, echt ontsnapt zijn ze niet, want ze zitten, hebben we wel gehoord, ze zitten achter de tweede omheining. Dat bleek na een zoekactie. Een politiehelikopter maakte deze foto. De zwarte vlek is één van de tijgers. Een bistendokter had de tigers na een paar uren maar een verdovingsgeweer sketten. Daarna ben ze weer naar haar hok gebracht. Ja, Barbara van Genne, dat is de woordvoerder voor Verlida, moet ik zeggen. En dan in één keer is Nijbekeep het centrum van de media. Van de vrouw lijkt het wel, want iedereen die heeft het door tigers. Als dit nou zo waarom is het nog steeds een soort van dream? Is dat nog wel lopen? Het is een hele rare dag geweest. En het was natuurlijk een gewone zaterdag. Onze dierenbeschermers waren aan het werk. Ik zat gewoon in Amsterdam. En binnen een half uur is het geëscaleerd en was het internationaal in de media. En waren wij volgens gewoon enerzijds bezig om dieren terug in hun verblijf te krijgen. Maar ook bezig om te sussen en duidelijk te maken dat de dieren gewoon op het terrein waren. En dat er dus geen gevaar voor de omgeving was. Nee, laten we daar gewoon eens even maar beginnen. Want ik zeg, ik vond namelijk berichten in de media snun op mijn app. Ik dacht, nou, dat ben echt dus gewoon dieren die rennen terug het dorp heen. Als er een mooie braderie is, nou, dan ben de meesten, binnen ze de sjaak. Ja. Dit is even hoe de situatie is. En dan hebben we even een beeld van de locaties. Zullen we daar eens even naar zien? Maar stel je eens even vertellen hoe het al eruit zit. Nou, vertel maar. Dit is Nijbekeep, hè? Ja, hier zie je de locatie waar ons opvangcentrum gevestigd is. In het midden, wat nu grijs oplicht, dat zijn de verblijven waar de dieren zich bevinden. En in het oranje wordt aangegeven waar we de tijgers uiteindelijk verdoofd hebben. En je kan zien dat ze eigenlijk niet ver gegaan zijn en binnen het hek gebleven zijn. Ja. Dat is hier in het groene aangegeven. Ja. Dat is het buitenhek van het terrein. Dus eigenlijk ze winnen dus uit de kooien kwam, maar nooit. Ze konden eigenlijk het dorp net in. Dat is heel duidelijk, hè? Precies, ja. We hebben verschillende veiligheidszones. We houden er rekening mee. Kijk, de dieren horen in hun verblijf te blijven. Dat willen we natuurlijk ook. Maar als er iets misgaat en ze komen op de ene manier buiten hun verblijf, dan is er altijd nog een veiligheidszone waar ze vast komen te zitten, zodat wij ze kunnen verdoven en weer terug kunnen brengen. En dat is wat hier gebeurd is. Terwijl het in de buitenwereld leek alsof ze op straat rondliepen. Ja, zullen we eens even zien hoe dat gebeurde? Want wie eigenlijk de politie... Never Jim, die het onzet zien. Maar deze tweet. Nou ja, kijk, onderdeel van ons veiligheidsprotocol is dat we de politie inschakelen. Ook voor het geval dat er op een bepaald moment een gevaarlijke situatie ontstaat. En de politie is meteen ter plaatse gekomen. En die hebben een tweet uitgestuurd waar iets in de trant van stond dat er tijgers uitgebroken waren. Zojuist 2 tijgers ontsnapt. Ja, dierenaanspraak. Ja, daar schrik je van. Wouter de Vries, je wilt toch duidelijk zijn dat hier misschien net wel maten, want zo volle paniek wie er net. Nee, in principe hier de tweet een beetje gematigd. Wij zijn maten, we zeggen van, er zijn een paar tigers uit de kooi ontsnapt, maar wel binnen de omheining van het bedrijf. Ja. Dus, en dan kun je eerst door rest. Ja, en nou, dus onrest. Paniek. Ja. En hoe wie dat voor jou om dat te ervaren? Nou ja, toen ik in eerste instantie hoorde dat de tijgers uit de verblijf waren, dan schrik je natuurlijk ook, want dat is niet de bedoeling. Maar het was een situatie die wij konden beheersen. Maar binnen een half uur werden we meteen ook gebeld door media. Dus enerzijds waren onze collega's bezig met de dieren om hun veilig weer in het verblijf te krijgen. En was ik heel erg druk met telefoontjes beantwoorden van mensen die dachten dat inderdaad die tijgers aan de wandel waren. En daar hebben we het volgens de rest van de dag heel druk mee gehad. Ja, maar ik heb begrepen dat er op een bepaald moment mensen in Boeteloon wisten dat tijgers ontsnapt waren. En in Nijbekeep en Oudebekeep net hier. Klopt, ja. Ik werk voor een internationale dierenbescherming. Dus Verlida is een van onze projecten. En mijn collega's van Viervoets in het buitenland, die lieten mij weten dat het zelfs daar in de media was. Ongelooflijk. Ja, zo rap gaat dat tussen. Ja. Heeft een parteer maar de politie oerhoorn of zijn jongens dit hier eigenlijk net matten? Nou ja, we zijn heel blij met de samenwerking met de politie. Kijk, die tweet was wat ongelukkig, dat kan gebeuren. Maar verder waren zij meteen ter plaatse en hebben ze heel erg goed met ons samengewerkt. En ook heel erg onze tijd gegeven om de rust te nemen om de dieren te verdoven. En tegelijkertijd hebben zij de weg afgezet om te zorgen dat alle geïnteresseerde mensen op een afstand bleken. Ja, het is wel heel apart, hè? Dan zei ze, de tijgers ontsnapt. Dan zoen je, zei ze, nou, ik blijf lekker thuis. Ja. En iedereen gaat zien. Ja. Ja, er stonden Wat allemaal is dat mensen. Toch? Ja, heel bijzonder.
Ja, de politie had er een ondervinding mee, want in 2000 in Heerenveen ben er toen 12 leeuwen ontsnapt van de circus. Van de circus, maar die waren een echte staart in en die lagen dus op een bijkeuken van een wenning. En daar ben ze dus toen verdorven. Ja. En dat weer in principe weer dat paniekgehalte eigenlijk volle grutter als eigenlijk nou in dit geval. Ja. Nou ja, het weer een mooie oefening voor hem. Ik geloof dat er een appgroep komt van de buurt, dat er weer wat gebeurt. Want ja, die bijwerker die doorriepen steen litten het, die had ik wel even tochten. Ja, het was heel raar voor de buren, natuurlijk voor ons ook. En het heeft wel bewezen dat ons veiligheidsplan werkt. En dat we op zo'n manier goed reageren. Tegelijkertijd hebben we hier en daar ook wel verbeterpuntjes gezien. Onder meer dat we met de buren intensieve contact onderhouden. Zodat zij via ons vernemen wat er gebeurt. En niet via de politie die op de straat staat. Nee, en hoe is het met de besten? Radja en Deli? Radja en Deli gaat goed mee. Zijn dezelfde dag nog goed uit de verdoving gekomen. Voelen zich weer prima. Zijn nog wel een beetje zenuwachtig. Ik denk dat het voor hun ook een hele spannende dag was. Ja, want er hong een helikopter boven. Nou, daar zullen we nou over verder praten over drones. Bedankt van die verhaal. Daar zullen we aansnoeven verder praten. Nou, zal ik even zeggen dat we echt nog een reportage hebben over het boerinnenkoor. Verleden week kon je dan een heel soort oefenen. En ik deze week zeggen de vrouw van Grutte Pier weer. Ja, dan nou de drones. Want ja, het is een mooi Bartelskwart. En je kunt het zien weer gewoon voor een prikje keepie in een winkelcentrum. Maar ja, heel iets vaker binnen deze vliegende camera's ek in het Nijs. Maar eerst, het is een kwestie van tijd voor een ernstig ongeluk met een drone plaatsvindt. Deskundigen maken zich grote zorgen. Het is uitermate ongecontroleerd op dit moment, dus echt wacht tot een keer misgaat. Wouter, zo maakt het dus net. Zo maakt het helemaal net. Maar er is een soort onduidelijkheid over deze apparaten. Daar bist er even in doekt. Ja. Heeft dat meer duidelijkheid voor u? Ja, ik heb wel meer duidelijkheid. Want het weer heel interessant om het bedrijf in Boetenpost daarmee te werken. Om dit item te maken. Ze zijn in opdracht van Geomaat bij zij dus daarbij de centrale aardbestedwaarde om de groen in beeld te brengen. En ja, dan kan je natuurlijk ook vragen van wat van eerst moet je hem nou precies ontwaren. Nou, ze zijn heel professioneel bezig. Ze hebben zelfs een eigen piloot die eigenlijk de drone bestuurt. Ja, en dan kom je vanzelfs van hoe zit het nou met hobbymatige mensen die een hobbymatig zo'n drone kent. Ja, want dit zijn mensen met een hobby die denken nou een drone per €100 leuk, lekker vliegen. Dan is het al even hoe het bedrijf. Dus ik even vertellen waar dat binnen. Dat is Skydrone Global in Boetenpost. Mochten we even bij filmen. Inderdaad een professionele clubmensen die het weet hoe het werkt. Het is maar eens even zien. Ja, graag. Okay. We gaan nu aan een opdrachtje bij Burgum, dit is we aan hinnen. Ja. En dan hebben we dus de meisjes mij, nou daar zitten we hier. Ja. Dus dan zitten we correct boeten het CTR-gebied van de vliegbasis Ljout. Dat is het no-fly zone. De no-fly zone inderdaad van Ljout. Dit is het gebied wat we vliegen moeten. Zoals juist bijvoorbeeld het hier in Wij. Dan maar 50 meter van afstand blijven. Hier zit ook een stukje aaneengesloten bebouwing en dan maar we dus 150 meter van afstand. Nou, laat maar, dat is de piloot. Dat is nou met deze list bezig. Maar met een particulier, denk ik maar. Nou, die hoort eigenlijk dat net te doen. Die heeft wat minder regelgeving en ja, we hebben zo'n officiële ding te horen. Een heel paar dingen die we checken voordat we gaan vliegen. Ja, bijvoorbeeld contact opnemen met de luchtverkeerslijn, dat we gaan opstijgen. Dat soort dingen. Ja. Ja. Maar een particulier hoort het dus al net. Dus die kan in principe geluk raken en die film je. Ja, in wezen wel. Maar zie mij echt net boven de bebouwde kom vliegen. Echt net boven wegens. Echt net bij vliegvelden in de buurt. Nee. Op YouTube zie ik nog wel wat filmpjes van mensen, die particulieren die maar de drone vliegen. En dat wordt gewoon op YouTube zet. Nou, in wezen het opnemen is, ja, iedereen mij het wil doen. Iedereen had een smartphone die dan trek maar beeldmateriaal mee op. Ja, mijn drone leidt iets gevoeliger misschien. Het kan wel gewoon, er is nog weinig handhaving erop. En ik had het idee bij de politie direct nog net veel van op hechten. Nee, van Brommer maar we certificaat hebben, van eigenlijk ik. En eigenlijk voor dit soort zaken niet. Nou ja, dat zou wel verstandig zijn. Ja,
Ja, zo verstandig. Wij zijn hier om tafel toevallig een drone. Heb je een drone thuis? Nee. Nee? No? Misschien wel handig bij de tijgers. Ja, zeker. Bij de tijgers, ja. Dan winnen ze net zo benauwd werd voor de helikopters. Nou, dat is misschien nog een idee. Ja, laten we het even focussen op de particulieren. Want deze jongens weten het goed, hè? Die hebben de regels en die hebben goed contact met de lucht. Vleerplan en alles erbij. Ja. Maar had ik nog zo'n ding heb. Wat maak ik nou wel of wat maak ik nou net? Dan moest je in ieder geval net binnen de bebouwde kom filmen. Dus als je thuis zit, maak ik net omheen? Nee, moest echt even nog een stukje loont in waar ruimte is, dekkers filmen. Maar er is niks on. Wat zei je? Er is niks on. Tuurlijk wel. Nee, dat is toch niks on. Dan film ik de grijden, maar wat kijk. Dat is toch ik mooi, dat is toch Friesland? Nee, ben ik wel omheen. Ik wil natuurlijk wel mijn hoesje. Dat kent dat loon ik. Oké. Maar goed, daar moest net filmen. Op dieken moest net filmen. Dan moest net op vaarwetters filmen. Dan moest net bij nacht filmen. Dan moest filmen als je op de meeste vleeren, wanneer je hem dus niet zicht houden kanst. Nou, dat zijn eigenlijk de hoofdzakelijke grote lijn. Ik ga je wat folders mee. Die kan mensen al hier op internet vinden wat ze nog wel en wat ze nog niet. Want jammer even, want ze lezen net perfect in beeld. Pak ik hem even bij. Wat is dit? Veilig vliegen met drones? Ja. Nou, dat moet wel goed wezen. Ja, prima. Ziek je maar op. Nou, is dat aan de kleren. Ja, dat is het. Maar daar is natuurlijk altijd bij de politie werken. Ja. En ik weet dat er wel eens een zaak was dan het de politie dat inzet voor inbrekkers om die in de gaten te houden. Die Fransen spelen dat doen. Ja. Maar ik wel eens bij grote evenementen. Ja. Maar Jim dat wel al, je broek? Ja, dat mooi wel. Op dit moment is een bezig een mooie pilot te organiseren dat door de landelijke eenheid ergens in het Loon. Daar worden politiemeesters worden opgeleid. Die krijgen alle kennis, die krijgen oefeningen, die krijgen trainingen en dat soort zaken. Maar ik regeljouwing werd ze mooi te doen. Hè? Dus dat is op zich prachtig. 2 jaar geleden hebben wij op het bevrijdingsfestival in Ljouwert een drone inzet, de politie en de gemeente. En ja, dat is natuurlijk puur voor een stukje openbare orde en dat mooi. Ja, maar qua privacy? Qua privacy, dat komt op een hele oorterrein. Ja. Want dat hangt er vanaf van wat is de opzet, met het vliegen van drone, oer de schutting en bij een oor in het tuin. Wat is het doel? Nou, dan best in principe zit al op privacy groen. Want dan gist al bewust, gist de oerschutting in oors in tuin. Zeker nog in een oorzien wenning. Dat is sowieso. Dat mooi net. Dat mooi net. Maar als ik een Bob op mijn balkon staan en ik zie bij mijn boervrouw in de tuin, dan mag het wel? Nee, dan komt ik al op privacy. Ja? Maar dan moet je het niet in de bebouwde kom vliegen rollen. Nee, maar ik wil zonder zo'n drone. Kies er ook al bij de buurvrouw of bij een buurman. Maar het gaat om het doel. Waar sto op een gegeven moment maar films. En hoe filmt. En wat wordt toch filmen. En dan komt het natuurlijk op uw grondrechten die we hebben in artikel 10 van de grondwet. Dat men dus daar rekening mee hoort met de persoonlijke levenssfeer. Hoe vind je hem dat? Nou, ja, dat vind ik heel belangrijk, want daar hier het krek even door. Maar de tuin moet wel privacy wezen, want waar haast oors privacy? Ja, dat is ik zo. En ik bedoel, het is in principe 2 artikels in het wetboek van strafrecht die het verboden stellen om eigenlijk inbreuk te maken op privacy. En daar zijn de meeste strafbaar. De meesten die zich daar strafbaar om maken, die kennen in principe een dikke boete opleiden en de drone wordt in beslag genomen. Ja. Wat ik heel wichtig is, dat mensen die een drone aanschaffen, hobbyisten, zorg ik even naar je verzekering. Want dekt een WA-verzekering de skeer die je op een niet, letselskeer of materiële skeer bij oren. Dus dat is sowieso belangrijk om daar eerst even naar te zien. Okay. Nou Wouter, bedankt. Ja. Ik hoef net zo'n ding hier. Nee, ik heb dat. Ik vind het wel goed zo. Ja, we staan nou nooit het koor van Grutte Pier, want we zijn intussen haast een uur verder. Maar het koor is nog net echt op sterkte. Want flink wat jongens die komen 1 keer na de winter net een opdagen. En dat is net zo leuk. Zeker wat ik net leuk is dat de dirigent Jan Tekstra er ook niet meer bij is. Nou komt er Malkriede Dirk Kupers in beeld en hij wordt inschakelen om nieuwe koorleden te vinden. Hoi Milkje. Hoi. We staan hier nou in Arnhem bij Dirk Kupers. Die zullen eens even een rondleiden naar de plaatsen. Dan zullen wij even promoten voor het boerinnenkoor. Maar verder nee. Nou, daar zit je met me bij en we hebben met een grote pier kijk ik mooi. Ja. Ja, zeg even het wel en dan bedankt voor je telefoontje en je herst wel bij even. Ja? Oké, hoi Miguel. Hoi. Hoi. Hoi, ik ben Hilke Smit. Wij willen heel graag met mij een spreken. Nou, dit is heel wel eten. Wat is dat eten? Het gaat om vrouwen die het bosjongen kennen en netsjongen kennen. En het is ontzettend gezellig. Ja, nou, door mij. Je doet mij? Ja! Geweldig! Jongen, kijk net, ja? Nee, maar dat maakt het niks uit. Nou, geweldig. Ja, hartstikke mooi. Ja. Het voelt mij super wat.
Dat, als er nou nog in je neus zit. Ja, de boer heeft er nou heen gegaan. De boer zelf werd het net op die plek. Er werd gewoon een vriend van hem op. Ja, ja. Machine vrouw en bij hem. Ja. Maar is het thuis? Ja, ze zit wel thuis, maar we moeten eigenlijk eten. Je moet eten. We Zullen we gaan 4 minuten stellen, man? Ja, ik ken wel. Ik kan nog wel even ophalen. Ja? Ja? Nou, hartstikke mooi. Chicken! Chicken! Ja, een echte Frieske dam. Ja, zeker. Maar hoe werkt dat? Ja, als je alweer nu trekkende bent, dan zit je toch een maand lang best wel even thuis. Ben je wel even onder de pan, ja. Ja, maar dan is het juli. Ja, het is pas in september. Dat is ook kennen. Ja, als het goed gaat. Wat goed gaat, ja. Zelfs ja, verrassing. Is het net wat omslachtig, maar zou ook wel in koorleden werven? Nee. Wij hadden er 140 nodig. En met name omdat het dik 20 voorstellingen binnen. 4 dagen in de week. Dus we moeten wat afwisselen straks. Daar zijn die jongeren en daar zijn het een gezin. Wij zijn op een paard, wij reden achter de Kuberzoon, morgen wijn. Ja. En dat doen we eigenlijk maar rijden. Ik vind dat er als verjaard is, Grote Pier. Ja, natuurlijk. Grote Pier de Bron. Ja. In Kims hetzelfde? Ja, in Kims, het bolboeten op het loon. Is de boerin thuis? Is de boerin thuis? Nou, ik ben net eigenaar, ja, maar nee, dat is hard. Nee, het boerinnenkoor net. Ik wist wel dat er eventueel in juni ik net wat een dag. Familiedag, daar ben ik al wat verjet. Ja, oké. Nou, mevrouw Sjonk, ik wel. Dat weet ik wel. Oh, nou. Helaas weer maar net meisje, jongen, in Polen, maar... Dankjewel. Hoi. We hebben nog weer een peer, dus... Ja. En langzaam bouwen we naar de 140, dus... Oké. Ja, jammer per flight, maar je kunt er wel delen op de tank. Nee, ik ken op het moment net meer, maar dat kan wel omkomen. Ja, dan kies je me op mooi en ik word er wel delen. Kijk er niks aan schaam, maar kijk mooi. Als dat het was, dan ken dat. Ja, de ziektocht nou, boerin. Nou, cytostress, daar zullen we het door hebben. En prestatiedruk en dwang en te volle de nadruk lezen op taal en rekening. Daar keert het onderwijs in Nederland om ten onder. Dat schreeuwt Jelly de Roos. U draagt in dit boek. Juf klapt uit de school. En het is een pittig boek. Ja. Welkom, want eigenlijk alles wat je dwars zitten hebt in die 22 jaar komt eruit. Ja. Laten we eerst even beginnen met de 22 jaar lesjoen. Nou 12 jaar al ophouden, dit boek schreeuwen. Ja. En dan begin je eigenlijk met een citaat van Einstein. En daar komt denk ik alles wel naar voren. Kunnen we even zien? Ja, iedereen is een genie, maar wanneer je een vis beoordeelt op zijn vaardigheden om in een boom te klimmen, zal het zijn hele leven geloven dat hij dom is. Ja, wel. Prachtig. Ja, een prachtig mooi citaat. Maar het is nog steeds de waarheid, jammer genoeg. Want in het onderwijs ben we erg gericht op taal en rekenen. Daar wil ik op oude rekenen. 84% is taal en rekenen in squallen. En dat is voor sommigen werken dat prima. Die ben goed in taal en rekenen. Maar die hebben hele oren talenten. Anderswijs neem ik ze. Dat is mijn nieuwe lesmodel. En die krijgen heel weinig ruimte. Nou, in mijn boek neem ik 10 intelligenties. Nou, er zit rekenen en taal bij. Maar daar ben ik 8 intelligenties die heel weinig aandacht krijgen. Weet je de talenten, zeg maar? Ja, en ben die oors leren. Want het lesmodel bestaat uit stilzitten, een protte stilzitten, het platte vlak, uit een boek leren. En het is heel erg talig. En net alle leren op die manier. Dus daar is te weinig eeg voor. Ja. Heeft dat jou flink frustreert, die 22 jaar dat je voor de klas stond? Nou, of is dat een understatement? Dat is een politiek antwoord misschien, maar het is echt wel uit mijn het. Het is een prachtig vak. Het onderwijs is een prachtig vak. Maar het gaat wat ten onder aan het prestatiegerichte en het verstandelijke met waar we vooral uur op richten. Ja. We vergeten een hele protte en we verliezen uit het eigen. Ja, want je zei wel scherpe zaken, hè? Je zei ze onder oren, die CITO's die zijn zo belangrijk. Daar wordt zelfs maar fraudeerd. Kun je eens uitlezen hoe dat dan gaat? Ja.
Dat is natuurlijk nou heel quattro de bocht. Ja, nou ja, we hebben net een heel stuk. Maar, ik weet het. We willen een hele protte ophingen aan dit instrument, CITO-toets. En ik heb geconstateerd, en mij een hele protte leerkrachten, want ik kan hele protte leerkrachten interviewen, dat er gewoon oneigenlijke zaken gebeuren. En dat, kun je eens een voorbeeld nemen? Nou, ik wil 3 voorbeelden nemen. Hè. Dat is wetenschappelijk toch correct is dat onderzocht. Voordat een CITO-toets aangenomen wordt, binnen leerkrachten 4 van tevoren, ze weten wat er vregen wordt, al bezig met die lesstof om dat in de hollen van ben te krijgen, nou, zodat prima. de CITO-toetsen zo heug komen. Dat is nog geen fraude. Dat is ik al oneigenlijk, dat mij net. Dat mij net als leerkracht als het wist wat er vregen wordt, al antwoorden Jan, zeg maar. En dat gebeurt wel. Tweede is dat er trucjes ongeleerd worden, maar het derde is inderdaad, en dan ga ik met Arnold Jonk, de haat van de onderwijsinspectie, een pittig gesprek over gaan, van weten jou dat gebeurt. En, maar wat is de derde? Dat is regelrechte fraude. Maar hoe werkt dat? Nou, dat gaat op alle lagen. Ik ga dossiers in handen, zeg maar. Dat gaat over de oude van toetsen. Ja, ik wil een concreet voorbeeld. Ik neem je in mijn boek, in Donkey Cito, het hoofdstuk daarover, neem ik een voorbeeld. Dat, dan mag op een bepaalde manier een toets nemen. Nou, rekening- en wiskundetoets wordt heel talig. Hè? Dan ben je met de verhaaltjes, dan moeten ze hun som uithalen. Nou, ik beschreef daar een situatie dat ik een collega zocht die de som eens een beetje vertelt. Oké, dus ze vullen eigenlijk soms ook al zaken in. Dus ja, en dat is de ouwname. Maar daar weet ik wel eens een toetsbriefje waarom doen. Als het net helemaal goed maken is. Of, en daar ga ik dus verschillende verhalen over. Nogmaals, ik ga verschillende... En dat heeft dus te krijgen met het belang van die CITO. Nou ja, als er op aanrekenen wist, dan, en er worden ben op aanrekenen, leerkrachten, hele scholen, hele organisaties, dan, dat is ook wel wetenschappelijk bewezen, terug correct, dan gebeuren er heel vaak oneigenlijke dingen mee. Nou, dat is een duidelijk punt wat jou door in dat boek, maar je let echt mooie zaken zien. Ja. Onder andere hoe het wolk in, en dat hebben wij in West te veel meer op de squallen, de Prins Johan Friesenschwallen in Haas. We hebben hier op Vretemorgen 18 verschillende workshops. Hier in de squallen en buiten de squallen. Een van de workshops is bijvoorbeeld keyboards. Dan krijgen we les op keyboardjes. En dat doen we nog een keer. 1, 2, 3. Wat vind je ervan dat je een workshop pizza maken hebt? Leuk. Wat vind je er leuk aan? Nou, je kan gewoon leuk eten maken. Dat is mijn favoriete ding. De band met eigenlijk op diverse manieren in orde komen met verschillende soorten vakken. Dus de rekening met eigenlijk op een hele andere manier in orde komen. Taal met op een hele andere manier in orde komen. Dus het moet ik gevarieerd wezen. Is het leuk dat je dit soort dingen doet? Want dan vind je het de hele tijd je werk op school. Wij willen graag dat de band uitdaagd worden. Dat ze zelf onderzoeken van wat is rekening eigenlijk en wat is meten en wat is mogelijk in gesprek. En toch op een andere manier mooi vakken bezig te wezen. Nou, leren ze hun eigen passie ontdekken. Dat is het mooiste van deze workshops. Ik vind het heel erg leuk dat de squallen dit doet. En waarom? Nou, omdat het eigenlijk wel eens leuk is om iets zoals te doen dan werken. Ja, mooie oorzaken, netrekening en taal. Een brede ontwikkeling. Nou, dat blijft ervaren in uw boek. Dat is heel helder. Het gebeurt dus op een perskwalm wel. Ja. Krijg ik even terug de vraag van de collega's van die dwaren dit net te vertellen. Nee. Waar hopen ze nou op met dit boek? Dat is u dus kwallen klapst. Wat hoop je dat er gebeurt? Nou, ik hoop gewoon dat er eens een keer naar leerkrachten luisteren wordt. Want er gebeurt volle meer dan dat ze ierlijk dwarren te zitten. En dat staat in mijn boek ook. De cultuur die had een slag te meidje.
Dus dat er meer naar elkaar luisteren worden. Waar zit die werkdruk? Hè? Ik ben net de enige die oud-knapt is. 21 tot 24% zit thuis. Dat is een beroepsgroep. Dat is de grootste groep van welk beroep dan ik. Dat is een signaal. We zijn volle richt op prestaties. En het volle hebben een oude cultuur en een angstcultuur gecreëerd. En ik vind dat we dat terugbrengen moeten. Okay, nou, dat is natuurlijk een mooi pleidooi. Het boek, en dus nog heel soort van te lezen. Juf klapt uit de school. Luidt in de boekhandel Stiegen dank. Ik heb al hier bedankt voor je komst naar de studio. Ja, dit is Bient voor Joen. Jou dank voor de zin en ik wens je nog een hele mooie Joen verder. Hoe bedient dat? Nou, mag ik jou mooi maken, ha? Oh, even wachten. Ik moet nog even wat zeggen. Morgen in Bient, dan hebben wij een oud-veensjenisdirecteur en hij loopt net in het opsluiten van criminelen.